Goedemiddag, dames en heren. Mijn naam is Abdurrahim Ghani en Oeigoerse mensenrechtenactivist in het Nederland. Wij zijn hier vandaag op het Damplein om een van de belangrijkste dagen in de geschiedenis van de mensenrechten te vieren. 76 jaar geleden, op 10 december 1948, werd een wonderbaarlijk document aanvaard door de Verenigde Naties. De universele verklaring van de rechten van de mens. De meeste landen hebben dit ondertekend. Er staat: alle mensen zijn vrij en gelijk geboren met waardigheid en respect. De slogan voor de mensenrechtenorganisatie is waardigheid, vrijheid en respect, rechtvaardigheid voor iedereen. Maar hier vandaag zijn Oeigoeren, Tibeten, Zuid-Mongolië, Hongkongers, Kantoniërs en Chinese mensen wiens mensenrechten niet bestaan in de door de CCP bezette gebieden. Als de mensenrechten universeel en absoluut zijn, waarom zijn er duizenden mensenrechtenorganisaties die samen 15 miljard dollar kosten om te strijden voor deze, volgens de verklaring, absoluut rechten? Waarom dan? Waarom vindt er na 76 jaar genocide plaats in de bezet Oost-Turkestan tegen Oeigoeren en anderen? Waar staat de verklaring toe? Terrorisme door de staat, miljoenen mensen in de concentration camp, orgaandiefstal, marteling, verkrachten, gedwongen huwelijken, kapotgemaakt gezinnen. Alle 30 artikelen van de verklaring worden geschonden door de Chinese regering. Elke artikel resolve genocide. Waarom is de genocide in Oost-Turkestan niet gestopt of voorkomen? Waarom heeft die überhaupt plaats kunnen vinden? Waarom ben ik hier elke week 3 jaar komen protesteren? In mijn protest. Door een auto-ongeluk onderweg naar een Oeigoerse evenement in Frankrijk kan ik dit niet meer. Ondanks de pijn doe ik wat ik kan. Online op social media. Sluit je alsjeblieft aan bij onze beweging en de organiseerde acties met ons in de Nederlanden of in andere landen. Nu mijn persoonlijk verhaal. Ik heb 19 vermiste familieleden. Ik weet al 7 jaar niet of ze leven, dood zijn en hoe ze behandeld worden. Op 16 september 2024 stierf mijn vader in een Chinese concentratiekamp. Ik rouw en het doet pijn dat hij heeft geleden door het regime. Ook ervaar ik gevolgen van de genocide. Ik kan de hele wereld benen, maar mijn familie in het bezit Oost-Turkestan niet. Ik word anoniem gebeld en geïntimideerd door de mensen van de Chinese staat. Er is gedreigd mij te doden. En wie weet, misschien was mijn auto-ongeluk geen toeval. Ook hebben ze voorstellen gedaan waarbij ik over alles zou moeten zwijgen. Ik heb anoniem bericht van de Chinezen die
gaan over mijn familie, om mijn tegen te houden. Om niet naar Frankrijk te gaan toen Xi Jinping op bezoek was. Een video van mijn vader en de broer om mij emotioneel te manipuleren. Ik ervaarde de angst en de hulpeloosheid onder de tyrannie. Alle moeite van de mensenrechtenorganisatie heeft nog weinig opgeleverd. Dus dacht ik door als een man. Ik en wij roepen de wereld op tot sanctie tegen de Chinese staat, zodat de genocide niet ons lot heeft te blijven. En universele verklaring van de rechten van de mensen een echte wonderbaarlijk document zal zijn. Hartelijk bedankt voor jullie aandacht namens van de Stichting Support Pupils.